dat het ideaal is voor mensen die oud zijn en gauw moe zijn en moeilijk de trap op kunnen. En de treden van de trap zijn voor hun nogal een grote stap. De uitdaging voor mij zit op dit moment in eigenlijk het helpen van de klanten van mijn klanten, dus vaak bewoners. Door renovaties te begeleiden en het liften fatsoenlijk onderhouden worden zonder storingen. Wij zijn een leverancier van liftonderhoud. We hebben in totaal 7500 liften in onderhoud in Nederland. Maar ja goed, je ontkomt er niet aan dat een lift op een gegeven moment stil moet. En dat kan gepland zijn. Maar goed, het gebeurt ook wel eens dat een lift onverhoopt stil komt te staan. Dan wordt daar een andere oplossing voor gezocht. Je krijgt een vraag van een bewonerscommissie of van een eigenaar. Van joh, kan jij ons helpen om die mensen mobiel te houden in die week of twee weken dat die lift buiten gebruik is. Dat is de reden dat wij noodliften erbij betrekken. Onlangs had ik een klant waar achteraf bleek dat er toch noodliften geplaatst moesten worden. Nou goed, en binnen 3 uur stond er trapliftjes langs de trap. En dat is een hele snelle service. Voor ons zou het betekenen dat ons werk in principe geen doorgang zou kunnen vinden. Want er zijn gebruikers gedupeerd die niet naar beneden kunnen. Dus op het moment dat wij daarin kunnen meedenken en een oplossing daarvoor kunnen bieden, dan doen wij dat uiteraard graag. Bij ons zijn de liften kapot. En we hebben het er toen over gehad dat het een ramp was. En nu is er iemand gekomen en we zijn helemaal blij. Dat zit dan met de noodliften, dat die er zijn, want die hebben geholpen. Ze doen wat ze goed in zijn, geen rare dingen eromheen. Puur alleen je noodliftjes. Instructies geven, dingetjes plaatsen, bewoners uitleggen hoe het werkt. Op het moment dat er inderdaad calamiteiten zijn, nou, dan is noodliften wel een firma waar je mee in overleg kan. En in overleg kan bij de jongens echt alles. En ja goed, ze leveren natuurlijk naast noodliften ook complete oplossingen. Ze plaatsen de trapliftjes. Maar beneden aan de traplift staat dan ook een rollator klaar. Of desgewenst een rolstoel voor de gebruiker. Ik denk dat gewoon het belangrijkste punt is. Die jongens zijn concurrerend qua prijs. Maar wij gaan normaal gesproken niet voor prijs, wij gaan voor kwaliteit. En dan kom je met noodliften terecht.